En dit eiken, daar zit vanzelfs een liep op. Dat vind ik ook leuk om te doen. Ik ben een beetje intensiever natuurlijk om te beschilderen. Hetty Koms uit Boetenpost beschildert peerskaaien voor het goede doel. Ik ben Wil, een stichting die haar inzet voor Alzheimer. Onder mij peerske is Koms alle dagen druk dwaande met schilderen. In de rin van de jaren is dat het is wat een gek te worden. En vorig jaar had ik er 500 maken. Een aai is dan ik net zomaar een aai van Koms. Een aai is wereldwijd staat symbool voor nieuw leven. En nieuw leven staat symbool voor hoop. En in deze tijd kunnen we al wel wat hoop broeken. Dus vorig jaar had ik die aai al je fotjoen. En dit hier dacht ik van, ik koppel je daar een goede doel aan. En, want ja, ik kies er wel fot Jan, maar laat mensen direct maar wat voor betalen. Want ik weet dat er verzamelaars binnen inmiddels. Het zijn mooie dingetjes, hebben dingetjes. Nou ja, zo hak ik wel gewoon mijn narcissen en mijn madeliefjes, kolenblomkes, moet ik zeggen. Na 45 minuten binnen de aaien klaar om van te genieten. Maar pas op, alleen nog met de eigen. Ik ben kalkaaien, hè? De wie ik al in die zei van kist ze eten. Ik zei, nou ik zoet net beziekje. Dan moest een goede verzekering hebben voor het gebeurt. Maar nee, het smaakt het echt net. Nee, het zijn echt sierobjecten. Dus lijst ze mooi in een schaaltje of kist als cadeautje, Jan. Draai maar.